Ja, jongens, ik ben er ook weer. Nieuwe video van TV-visteam. En ook terug op de stekkie. Ik heb al 2 jaar niet gevist. Het weer schijnt weg te zijn. Het is zuurwater, dus ik ben benieuwd. Ik ga gewoon heel verspreid voeren. Rot tuna bolden aan. En ja, kijk waar het schip strandt. We gaan het zien. Nou, het simpele richt is een enkele bol op. En gewoon verspreid voeren met de wooiepijp. Roodrippie. Waterrootje, 80 gram. Dat is het. Nou, wel knallen. Nou, Wil. Neem ons even mee. Ja, ik neem jullie mee. En een mooie vis. Jij moet nog een paar uurtjes in. Oh, ho, ho! Oh. Zo. Klein visje, ik denk niet eens 6 kilo. 5 kilo'tjes. Gaf een harde run. Dus ja, mooi beestje. Hoeveel kilo is die? Ja, ik denk 5,5. Dus, nou, ik vind hem hij telt. Wie het kleine niet eert. Geen graskarper. Wie het kleine niet weert, is het grote niet weert. Okay, zo is het. Men gaat hem ook nog vasthouden. En dan een beetje recht houden zo. Ja. Kijk dan, heb ik gevangen zojuist. Jongens, we zijn live on air voor de fishing team. Yes. Holy shit. Hey jongens, de buiten is binnen. Hij mag weer terug. Hij mag tegen zijn moeder vertellen. Meelaat. Hij gaat verkeerd. Andere kant op. Ja, hij is helemaal... Geef hem een zetje. Ja, daar gaat hij. Hoppa, zo doen we dat. Zo bloed. Lekker man. Uit, wij uit. Oh, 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 pak hem, pak hem. Til hem op, til hem op. Tyfus, tyfus. Oei, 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 oei. Doe rustig man. Maat. Rustig man. Zo, yo! Zo tering! Dat is bizar, hè? Oh, sorry, dat mag ik niet zeggen voor de kijker. Filmt hij? Ja, ik film al heel de tijd. Maar dan zijn het binnenste buiten. Dit is bizar. Even een kooikarper. Tweede vis van de avond. Maar het mooie, ik heb deze, ja, ik denk 3-4 jaar geleden ook gevangen. Het zit ook. En nu vang ik hem alweer bezig weer. Hetzelfde water. Ik heb een bizar dikke kop, als je zo ziet. Iemand heeft hem gewoon uit zijn vijver gegooid. Jongen, die dacht van, hij wordt te groot. En ik gooi of dat ga ik niet zeggen. Ik gooi hem in het water. Wietse, je hebt gewoon een magic carp gevangen. Ja, ja mooi. Fotootje en dan wacht hij terug. Daar gaat hij dan weer. Ja. Oud visie. De wijde wereld in. Kijk dat. Bizar, hè? Hij zwemt heel raar, hè? Ja. Hij is scheef. Hij is een beetje mokbol. Was die mode. Nou, dat was hem alweer. Hoppa, lekker hoor. Even dat, dat lampie, Wiets, het lampie. Ah, joh, lampie. Het is ook. Zo jongens, dit is het gekhuis. Die gast is net een uurtje weg. Ik heb even mijn ringkering opnieuw ingegooid. En daar zat wier aan. Maar net kraakte er een run op, ringkengel. Ik voel eerst de vis. Na 10 seconden schiet hij los. En ik zie hier allemaal toppen om me. Hengel rechts. En maar geen piepjes. Ja, ik pak hem gewoon. Dus die vis zit helemaal door het riet. En door het weer. Maar uiteindelijk toch los kregen. Een mooi schuppie. Dus dat is al de vierde run. Dus het gaat bizar. Ik heb meteen weer volgas gevoerd. Heel die zak opgevoerd. 500 gram erbij. En ik heb gelukkig nog een zak mee. Dus hoop dat de vis actief blijft. Windjes lekker aangewakkerd. En ja, dat voor de vrijdagavond. Gewoon een aantal knallen. Helemaal uit. Hi jongens, ik dacht een klein schuppie, maar het is toch best een grote vis. Dus ja, het zal best raad. Ik doe hem even in de slingerweg stoppen. En dan gaan we 's ochtends even wegen en foto's maken. Ik ben echt helemaal kapot. Zo moe. Dus snel die engel erin. Nog een beetje extra bodem erbij. Dan gaan we weer slapen. Hey jongens, mooie vis. Een paar uurtjes gereden. Dan gaan we even wegen. Kijk, kijk eens joh. 10,8 kilo. Dat is toch wel lekker. Meteen laten zien. Het zal wel druk zijn. Even de camera scherp zetten. Hij is niet dik, maar hij is echt mega lang. En best wel sterk. Hij zat door het riet vastgezwommen. Mooi vis hier.
Moet jij mee? Punt gaven weg op de Holtuna boys. Ik heb toch een goede 2,5 kilo erdoor geknald. Veel gevoerd. Veel aanbeten, 4 aanbeten. Eentje verspild. Dus ja, mooi hoor. Fotootje en dan mag het weer terug. Yes jongens, welkom. Deel 2. Eigenlijk dezelfde video. Maar ik ben er weer. Ik heb ondertussen elke dag een kilo gevoerd. Dus ik hoop dat de vis op de stek ligt. De projector is gisteren noodweer geweest. Weer zo'n slag rugdruk daarin. Dus ik hoop dat het goed gaat komen. Ik heb opgemeten 24 minuten nu bezig. Vanaf de spullen uit de auto op de trolley. Stek, tent opgebouwd, hengels. Dus snelle actie. Kwartiertje en dan liggen ook bijna hengels in. En dan, ja, dan is het al laat. Het is nu al een uur of 9:30. Ik moet nog even online knopen voor de nacht. Ik ga ervan uit dat hij nog een keer afgaat. En dan, ja, dan gaan we zien. Ik ga vandaag vissen met een vorige week de bol. Je ziet hier, ik heb ze even in een oud pop-up doosje laten weken. Dus toch, ik heb hier een tijdje gevoerd. En ik heb hier wel eens met vorige week de bol gevangen. Het is toch een dressuurwater. Dus de ene ga ik proberen met een normale bol. Gewoon single, geen pop-uppie, niks. En die andere met een vorige week. En dan misschien dat die schuwe bak die ergens de restjes van de voerstek weer eet, dat die er wel voor gaat. Dus ik ben heel benieuwd. Het wordt wel noodweer vannacht, veel regen, dus wordt wel kut. Morgen moet ik echt veel te vroeg uit, 6:30 moet ik opgeruimd zijn. Dan ga ik te laat komen op mijn werk, moet er 6:30 zijn. Dus ja, wekkertje gaat 5:00. Een paar vissen erbij misschien vannacht, dan wordt het echt weinig schaap. We gaan het wel zien, ik heb er zin in, ik hoop dat die bak komt. En jullie gaan het zien. Nou, je ziet hier de rechtjes, je ziet duidelijk verschil tussen de vorige week de bol. Kijk waar links en de rechts de normale, dat is ook iets groter. En ja, PVA tape om mijn haak gebonden voor het wier. Ik zit nog een beetje op mijn rood zitten, vorige keer veel wier. Ik heb nu al het voerbordje opgehaald bij Daniel. Dus ik hoop dat ik minder harde landing maak op de bodem. En dat ze, ja, dat ze niet in het wier vallen. Vorige keer zat ik vanaf 4:30 te vissen. S'nachts, en toen heb ik niks met een beet, geen beet meer gekregen. Haal ik zoals op was bij één hengel mijn bol af. En die andere zat vol met wier. Dus dat schoot niet echt op. We gaan hopen dat dit goed gaat. Want we hebben niet van niks gevoerd. Zo jongens, een voerbadje. Ik doe er in één bol bij. Dat is tricky, maar we gaan gewoon kijken. We hebben verspreid gevoerd. Dus al liggen er 2 bollen bij elkaar of 3 of meer. Dan vertrouwt die vis misschien niet. Ik blijf in het dressuurwater. We gaan het gewoon proberen. Zo jongens, ik lig eindelijk. Ik ben verrot. Het is best wel laat inmiddels. Het is 10:00. Uurtje precies over gedaan om alles te doen. Hengels, uitvaren, voeren, noem maar op. Maar bij het terugvaren van de laatste hengel begon het eind te regenen. Dus zieke timing, mooi gedaan. En het komt vannacht nog meer wat gaat vallen. Beetje jammer, ik was bijna teruggevaren. Dus ik zie opeens ook een ander voerbootje gaan vanuit een andere stek. Had ik niet verwacht, niet aanzien komen op de dinsdagavond. Een beetje jammer. Maar ja, vrijdag zat daar ook op die stek ook al iemand. Dus ik denk dat hij ook volgens aan het voeren is. Hetzelfde als mij, elke dag een kieltje gevoerd. Afgelopen, even kijken, zaterdag, zondag, maandag, 3 dagen. Dus nu 4e dag vissen. 1 met vorige week de bol, andere normaal. Dus we gaan het wel zien. Ik zet mijn wekker wel om 3:00. Ik had vorige keer had ik best wel vroeg al runs. Al 3 runs voor 1. Hè. Het zit dat ook best wel vroeg al aanbeten. Dus als het dan niet gebeurt, is dan liggen mijn hengels niet goed. En dat is natuurlijk zonde om heel de nacht verkeerd te leren. Dus dat gaan we doen. Ik ga even richtjes knopen nu nog. En dan ga ik snel slapen, want ik ben nu al verrot. Eerst de volgende shot, dat is als er actie gebeurt. Ik ga je zien. Hey jongens, mooi nieuws. Eerste vis had ik natuurlijk al gevangen. Om 1:00 of, wat was het, 2:00. Ik heb even een zin gedaan tot ik de volgende had. Het regen er vol was. En het is nu 4:50. En de statief staat voor me. Dus ik heb een nieuwe, mooi spiegeltje. We gaan hem even op de foto zetten. Even filmen. En dat is mooi. Eentje op de vorige week de bol en de andere niet. Dus ook dat werkt. En ik krijg heel veel lijnzwemmers, dus het vis op mijn andere stek ook. Alleen een beetje jammer dat ik over 20 minuten moet opruimen. Dus ik hoop dat hij nog afgaat, dat denk ik niet. Ja, jongens, daar is hij. Eerste vis van de dag. Paars in de zak gedaan omdat het volgens regen. Ik denk, ik kwam er al eentje bij. Ik ga hem op de foto zetten.
Hij is... Oh, precies 10 kuur. Kijk eens jongens, daar is hij dan. 10 kuurjes van de voerstek. Hij is genieten. Even een rampje uitdoen. Precies 10 kuurjes van de voerstek. Ah, dit is mooi hoor. Fotootje en hij mag weer terug. Hij is... Hij mag weer gaan. Zo jongens, de tweede vis. Dit kwam eigenlijk zojuist. Prachtig visie. Hij is niet groot. Moet je eens kijken. Prachtig spiegeltje voor de toekomst. Ja, ik denk uitgezet of zo. Ik wist helemaal niet dat dit is om. Dus ik heb nu al afgelopen paar jaren twee van die mooie kleine spiegeltjes gevangen. Mooie beschumming erop. Het zit dat pas oké. Dus dat is een goed teken. Dus ja, blij mee. Ik kwam op de Holtunabol. Hij scheet ook voluit net op de mat. Dus dat is een goed teken. Het voer heeft geholpen. En die vis ligt gewoon op de voerstek te wachten. Een beetje pech gehad met de onweer van vannacht. Dan, ja, gewoon geen beet doorgekregen. Harde regen. Pas na die onweer, een uurtje of twee, dan ging ze af. Nu de tweede run. Nou, desondanks had ik wel iets meer verwacht. Toch veel gevoerd. Maar ja, je weet het toch niet. Er zit ook iemand anders te vissen en te voeren. Dus. Fotootje. En dan mag ik weer terug. Nou jongens, ik wilde de reels filmen van de spiegel. Ik heb mijn geheugenkaart eens op, dus even beelden verwijderd. En ondertussen ging mijn laatste hengel af en mijn wekker. Dus ik moet snel opruimen. Het is 5:10. Kijk wat hier aan zit. Het voelt nog als een karper. Dat meen je niet. Snel het net weer in elkaar zetten. Het is zo'n stinkbrasem. Nou goed, snel onthaken. Spullen inpakken. En wegwezen. Dus bij deze ook het einde van dit deel. Misschien dat ik nog een nachtje erachteraan pak. Misschien is dit het einde van de video. Zo ja, dan doe een duimpje omhoog. Abonneer even voor meer. Laat een reactie achter. En tot de volgende keer. Zou ik zeggen. Zo jongens, daar ben ik weer. Derde sessie in 7 dagen tijd. Ik heb eigenlijk na die sessie van vorige keer 2 visjes had niet meer gevoerd. Maar ja, ik kon toch niet om nog een nachtje te pakken. Morgen vroeg voetballen. Dus dat ga gewoon. Tussen de buikjes op door even snel opgebouwd. En zoals je hoort, regent het nu weer. Dus mazzel mee. En ik ben benieuwd. Ik ga gewoon eentje met een hele oude bol vissen. Het is van 4 dagen lang als die vorige week. En dan ga ik gewoon kijken of dat een keer een dikke bak over de steek kan trekken. Die andere hengel van de normale bol. En omheen voeren. Ik ga hem nu laten zien. Dezelfde techniek als vorige keer. En ja, we gaan het wel zien. Ik ben benieuwd. We gaan ervoor. Hey jongens, het is inmiddels 11:15. Erg bizar wat er net gebeurd is. Ik zal het vertellen. De laatste keer dat ik filmde was voordat ik mijn hengels uitvaarde. Dat was rond 9:00. We waren mijn hengels. Nou, een uurtje later dacht ik opeens, shit, ik moet mijn schepten nog maken. En ik ben me stil vergeten. Dus ik bel Chit op, samen met Bram. Nou, de baas hadden gesport. En die kwamen daarna even mijn schepten stil brengen. En echt, ja wat is het? 10 minuten na krijg ik een run. Mega vroeg. Echt voor 10 ongeveer. Dus nee, iets na 10. Dus ik dreef best wel sterke vis, ging een beetje het riet in. Ik dacht, oh jee, straks moet ik hem nog bevrijden. Maar ging goed. Dus ik zie hem voor de kant. Ik denk, dit meen je niet. Oranje schim. Ik denk, oh, dat is weer diezelfde kooi als vorige week. Toen zag ik ook de vis op vrijdag. En ik denk, dat is niet zo mooi. Ja, wel dat hij het voer goed vindt, maar het is de derde keer dat ik hem vang. Dus kijk goed. Dus het is een andere kooi. Dan heb je dus 2 koois op hetzelfde water gevangen achter elkaar. Een week achter elkaar. Van de voerstek. Niet normaal. Dus, maar hij zwom nog helemaal door mijn andere lijn heen. Dus hij zat ook, was ook van zijn pek af. Dus opnieuw uitgevaren. De andere hengel opnieuw uitgevaren. Stevig gevoerd. En ja, zijn hengeltjes liggen weer. Ik ga nu de vis laten zien. Zo jongens, het is toch bizar wat ik net gevangen heb. Tweede week op rij een kooi. Nieuwe weegschaal. Ik heb hem op 0 gezet. Ik ga hem eens even wegen. Maar hij is een mooi formaat. Ja joh. Zo bizar. 10.2. Oeh. Gewoon een 20e kooi. Dat is niet normaal jongens. Vis, joh. Moet je eens even kijken. Ho, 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 ho. Dit is toch geit. Ja, wat een prachtig beest jongens. Ongeveer een uurtje na het inreggen. Ik had net mijn schepnet. Dan maakte Chit en Bram waren net weg. En hij ging gewoon als de brandweer. Echt een hele sterke vis.
even vergelijken met die kooi van vorige week. Ja, joh, kijk dan, dit is niet normaal. Wat een vis, jongens, ik ben hier blij mee. Kijk eens even hoe breed die is. Puntgaaf, zat mooi gehakt in het onderrippie. Op de hot tuna boogies van tijgerinhetkoop.nl. Ja, niet normaal, ik ben al een week aan het voeren. Echt veel runs gehad, dressuurwater. Ik heb je al zo vaak gebrengd, maar dit najaar, het zitten begon goed. Maar bij mij is het ook, ja, loopt me ook bizar. Fotootje en dan weer terug. Gaat ie. Wat een vis, joh. Blij mee. Hoppa. Ja, joh. Precies 10 kilo. Echt niet waar. Tot 20 als ik dit jaar al heb, dat zou echt heel nergens. Met de afstand die op de camera zet, ik ga hem scherp steken. En hopelijk wordt het filmpje mooi. Dan moet je eens even kijken, joh. Zo, jongens, goedemorgen. Moet je eens even kijken. Ik dacht dat met die kooi is mijn nacht al goed geslaagd. En aan het eind van de nacht kwam deze wel even langs. Wat een spiegel, jongens. Schubben zo groot als ananas schijven. Helemaal puntje gaaf, precies 10 kilo. Ja, ik ben niet bij me, zeg. Niet normaal. Zit goed op het voer. De hot tuna boys. Geef mij maar liever zo'n spiegel dan zo'n kare uitzetspiegel van een paar kilo meer. Het is echt een karaktervis. Niet normaal, jongens. Een paar fotootjes en dan mag we gaan. Bedankt, jongen. Wat een vis. Oeh, jongens, daar gaat hij nog een keer. Lekker. Kijk eens, jongens, dit zijn de mooie aanbeten. Ik heb net die vis teruggezet. Ik wil het windje gaat opwaaien in het water. Ik wil beginnen met opruimen en dan gaat die andere hengel op. Lekker, zeg. Toch nog een mooie schub. Ook wel over de 10 kilo als ik het zo schat. Dus we gaan hem snel op de foto zetten. Dan moeten we opruimen, anders komen we te laat voor de voer. Hij is lang en hoog. Bizar. Ik denk dat hij gewoon wat meer is. Kijk. Ja, joh. Zo. 13,2. Niet normaal, joh. Zo, wat een beest, joh. Mega lang. Hij scheen er boos uit. Al tunatjes. Op de mat. Dus daar weer al een tijdje op de voerstuk te wachten. Ik heb hij eindelijk mijn aas te pakken. Kijk eens wat een vis, jongen. Punt gaaf. Fantastisch, joh. Even nog in de ochtend voor het opruimen. Hoppa. Ja, dit is genieten, jongens. Prachtig beest. Een pootje maken en dan wacht ik weer terug. Nou jongens, ik moet echt gaan opschieten, anders moet ik later voor voetbal. Dus hier bij het einde van de video, vond ik nou leuk, even een bruiluimpje omhoog. Ik heb een aantal mooie vis gevangen. Niet te veel van de omgeving gefilmd. Maar ja, toch de tactiek en zo laten horen. Dus ja, doe even dat duimpje omhoog. Abonneer voor meer, kijk een keer op onze website. En als je denkt van joh, gasten van Dave Fish Team zijn zo goed bezig, die steun ik wel. Inmiddels al 10 jaar onderweg. Ik doe een petje of een polootje, of zo een truitje. Dan als blijk van waardering zijn we ook weer bij. Dus dan zien we je volgende week weer. Ja, nee.
Ja, jongens, hengel 1, een simpel richtje. 20 centimeter. Een stukje cootie, een stukje gekoot. Een curve sink achterhaakje met een riggingetje. Enkel bol, want we hebben enkel bol gevoerd. En dan een stukje PVA tape op de haak. Voor wie te beschermen. We gaan hem uitvaren. Let's go. Een simpele rig. Eén klein bolletje en één normale bol erbij. Dus gaan we gewoon verspreid eromheen voeren. Knallen.